Dit is de podcast van Omroep Friesland. Het wankele kabinet, de landbouwplannen van Femke en Abel, al of geen gasborings bij Ternaat en zwargen oer goed leerlingenvervier. Zaken dat het Nijsforum hem dadelijk oeboegt. Mij onder Nijsforum tafel treien opiniemakkers uit Verskaten, Frieske Vermiddens. Dit is Bureau de Vries. Goeiemiddag. Omroep Friesland. Bureau de Vries. En onder die Nijsforumtafel zit dus onder oren Hendrik Galema, mooi dat er best, voorzitter van de Agrarische Jongeren in Friesland. Jonken hem zit Sandra de Jong Snip, wat we het even helemaal formeel zitten willen. Zij is fractievoorzitter van Provinciaal Belang Friesland in de Frieske Steden. En ik nog ELP-rietslid in Smellingelaan. En daar tjenoer zit good old Tom van Maurik, oud-burgemeester en vooral ik nog VVD-pommerant. Mag ik het zo wel zeggen? Nee, ik ben eigenlijk geen VVD-pommerant meer. Ik ben wel lid. En ik doe nog wel wat dingetjes binnen de partij, maar ik ben net super actief meer. Nee, maar pommerant, dat blijf je gewoon ook altijd. Jerik. Wanneer is een pommerant? Dat is, nou, wat wij het sissen. Als Jood zei je. Ja, daar komt het op deel. Hendrik Galema, door het een beetje de jonge boerenvrouw is maar. Zeker. Nou, in politieke zin hebben we nou overal boeren aan de macht. Dit ben gouden tijden voor je hem zeker. Nou, dat klopt. Het politieke speelveld dat is wel eens minder gunstig geweest. Zo simpel is het al. Maar als dat budget dat alle vlagen nou uitkennen, dat is... Nou, het algemeen is de intentie is overal goed, denk ik. Alleen er nog wel wat urgente problemen die wat meer aandacht verdienen is dat ze krijgen. Ja, nou, daar praten we dadelijk over terug. En Sandra de Jong, Provinciaal Belang Friesland. Ja, je zit van dat is de partij die vertegenwoordigt al die gemeentelijke partijen op provinciaal met. Dan is het wat zuinig dat je hem daar maar in zit. Hoe ken dat? Ja, hoe dat kan, dat is dan de keuze van de kiezer natuurlijk. Maar wij zijn wel heel trots dat het toch weer gelukt is na zoveel jaar om weer vertegenwoordigd te mogen zijn in de provincie. En ik denk dat er meer uit te halen is. Dus dat zullen de volgende verkiezingen zeker hard voor streven. Ja, want al die plaatselijke belangen bij een waar optellen die in Friesland hier actief binnen, dan win je meer van de grootste fracties. Zeker, ja. Nee, in theorie klopt dat. Maar in de praktijk werken provinciale verkiezingen toch altijd een beetje anders dan het op gemeentelijk niveau gaat. Maar het mooie is wel dat jou nou net alleen de provincie vertegenwoordigt, maar ik nog eens een keer de gemeente. Want je bent ik nog gemeenteraadslid in Smellingelaan. Is dat goed te combineren? Ja, zeker. Ja, het is allebei op een ander niveau. Eén wat hoger over en de ander wat dichter bij de mens. Maar het is erg leuk. En politiek moet ook een beetje hobby zijn om het vol te houden. En om het goed weg te kunnen zetten. Ja, nou ja, hoe leuk zo'n hobby is, daar praten we dadelijk ook nog wel even over. Want het is soms een slangenkoeler. Maar eerst maar even het eigen Nijs. Tom van Maurik, wat is jou van de week bename opvallen? Nou, wat is me goed opvallen? Ik waai in de buurt van de Scrons in Ljout. En het is de kerstmarkt op de Scrons. Oh, ja. De hele straat zit vol, is afzetten, maar geen autosdel. Ik ben er van de morgen in ballonskuieren. Het ziet er geweldig uit. Ik heb een praatje maken met slachter Johannes. En de Scrons zit er klaar voor. Dat ik zo zeggen, mensen, die harken al hier naar de Scrons. Het is een soort op en uit met uitgaanstips. Maar nou, daar gaat het mooi even zijn. Ja. Het ben vaak wel wat van die commerciële barren Sint-Wurg, of niet? Nou, ik zeg een heel soort stands. Inderdaad, mooi ambulante handel, zoals dat dan heet. Maar echt mensen die gewoon eigenlijk tussen vrijmarkt en commerciële handel in. Dat soort mensen. Maar de oorsprong weet toch ik dat er een soort kunstnijverheid en leuke dingetjes. Maar die ben er ook. Oh, dat is het. Ja, die ben ik ook. Dan ga ik er nog reclame maken. Hendrik Galema, wat wie jij opvallen speciaal? Nou, ik zie dat er weer vogelgriep in de provincie weer. Ja? In Blijen? Ja, zeker. En dat we een bult hin die het rommen worden. En dat is altijd een schande, vind ik. Dat begrut me. Ja, maar we leven mij de ondernemers. Maak je misschien de kritische kanttekening plaatsen dat dit soort dingen hem vooral ik voordoen omdat we het al je massaal doen, dat als er dan wat is, dat het dan dadelijk zo grutskalig is? Ja, maar het alternatief is dat het volle meer boeren heeft, op volle meer plakken. Dus ja, als het inslaat, dan gaat het maar al. Tegelijkertijd is het wel vaak via wild dat het op zulke plaatsen komt. En als dan 20 hoe het hin of 60 hoe het hin in de stal heeft, dus beide keren is het ellendig.
Ja, en het probleem ben vaak ik nog of de risico's binnen het gerust dat er hin ik nog de boeten bij. Als een soort consument. Ja, maar er is in principe er nou een ophokplicht omdat het al jaren in het zuiden van het Loon weer. Dus het is op een oorwijze naar binnen sleept of? Ja? Nou, dat is ik een beetje de ellende, maar die vogelgriep, het is vaak net goed tastbaar. Nee. Nou, het is een beetje krek als we maar een griep onder de meesten. We weten vaak net hoe we er rondkomen. Maar als het er een keer is het wel, wel ellendig. Ja, zit dat wel. Sandra, wat wie jij van de week nog opvallen? Nou ja, Tom ging al meteen door naar de kerst. Maar onze week stond gewoon in het teken van Sinterklaas, hoor. Oh ja. Met de hele familie en het gezin. Dus gewoon alle 5 kinderen met aanhang samen. Ouders, grootouders. Dus alleen maar gezellig familiefeest. Ja. Oh ja, dus bij hem is Sinterklaas echt nog wel dat familiefeest. Ja. Wil je toch wel wat een trend dat meesten dat wat verscholen naar de crisis? Misschien komt het ook omdat onze jongste dochter gewoon 7 jaar is. Oh ja. En alles nog volop in het teken staat van Sinterklaas en cadeautjes. En ze kreeg een prachtig gedicht waar ze dan net kan lezen in groep 4. Dus helemaal trots. Ja, dan zoekt ze in elk geval voorlopig koesteren. Ja, koesteren. Familie moet je altijd koesteren. Ja. Nou, dan maken we toch maar even naar de problemen die er van een week winnen en misschien ik wel de oplossingen. We willen angst dat Elseboel haar of zelf zelf beslissen kunnen welke kant en welke opgaan aan het bureau. En daar hebben we deze beleidsbrief saoneerd. De primaire sector die voedsel produceert, maar ik het landschap onderhoudt en het water van Grutpad beheert. Daar ik meer aandacht aan van hoe kun je dat misschien meer belenen. Dat zijn alle zaken waar we het nou meer onder het voetlicht brengen willen. Noffelijk Borkje, zei het de notitie van Abel Kooistra, die er uitname van het college presenteerde provinciaal. Een BBB-man, ik weet net als de nota helemaal lezen haast, Hendrik, maar is het eigenlijk het verhaal wat je hem graag jaren willen? Ja, nou, de titel zei het al, Noffelijk Borkje, en dat is eigenlijk wat wij verpleiten. Nou, wij hebben altijd op perspectief. En ik denk dat Abel zien beleidsbrief daar een hele goede richting onjouwt. Alleen nog dus ik een soort in dat het nog concreter wordt dan het is. Dus de intentie is volgens mij heel best. Ja, want noffelijk bordje, dat kan net in op tjen wezen om te zeggen we moeten een noffelijk bordje. Nee. Maar er zijn een paar problemen die het oplost worden moeten. Ik neem de stikstof, ik neem het strontoerskot. Hoe kun je dat noffelijk oplossen? Jouw tussennotitie daar een paard in? Ja, er staat bijvoorbeeld in dat er in ieder geval gebiedsgericht derogatie komen mat. Nou, dat is dus een verromming in de... Dus dat er meer stront uitrieden worden mij, maar dat is wensdenken? Ja, dat zou zoals het moet kunnen lezen. Ja, dat wil je graag. Maar er is, geen enkel signaal wat erop lijkt dat het er van komen zal. Nou, dat is ik net helemaal weer, denk ik. We hebben wel in de provincie een streepje voor, denk ik. Omdat wij hier maar een goede wetkwaliteit zitten, maar een redelijk grondgebonden melkveehouderij. Dus er zijn wel een aantal argumenten om te pleiten voor gebiedsgerichte derogatie in Friesland. Dus helemaal kansloos is het net, maar waar kijk ik zo, het begint natuurlijk bij een intentie. Ja. Nou, die intentie zit bij Abel, die zit ik wel bij Femke. Maar zeker. Femke had ik nog meer tijd nodig, dus die wil ik dingen nog wat uitstellen en zo. Ken dat trouwens? Hoe bedoel je? Nou, uitstellen, bijvoorbeeld met het grondprobleem en de stikstof. Kunnen we dat uitstellen of maar we nou eens een keer erop pakken? Nee, we moeten erop pakken. We moeten sowieso erop pakken omdat wij een hele hongervol doelstellingen hebben die wij helemaal moeten. Maar we moeten erop pakken als het gaat om pasmelders interimmers. Dus zit nog steeds... ja, dat wordt net erop pakt. Nee, dat wordt al uitgesteld. En de pasmelders komen amper voor in het hele verhaal. Dat voelt mij op. Nauwelijks. Komen eigenlijk helemaal net. Dat is meer dat wordt meer landelijk oppakt. Ja. Femke had er in een Kamerbrief wel aandacht van vregen. Maar in diezelfde Kamerbrief verlengt ik de legalisatietermijn met 3 jaar. Wat betekent dat die bedrijven een no of 5 heel jaar voelvrij binnen. Het argument om ze net te handhaven, die verdwijnt. Omdat de legalisatie borgt wie in de wet, die scoot nou op. En die bedrijven die ondervinden daar echt een hele prot ellende van. Dat is echt net lang. Dat is echt... Ja. Wat mij opvoelt, wie dat in het paarse stiep van dat er 2 miljoen beschikbaar is bovenop de landbouwbudgetten die erop zijn.
En als je nou de financiële paragraaf juist in de brief, zie je zo'n 30 of zo ook. Dan is dit in dat het de bestaande budgetten is. 1,4 miljoen. En dat vind ik wel een beetje nuwer. Ik zou zeggen, er is ook wel wat meer helderheid door houden. Ja. De pasmelders hebben we door gehoord, maar toevallig ben ik bezig geweest met een onderwerp. En wat mij dan opvalt is dat er zit naar je wetjaar aan te komen. Met betrekking tot particulieren die die waterputten hebben. Dat ben er in Friesland alleen nog 4 toe. En dat ben voor een groot part het al die boeren. En ik denk dat soort ontwikkelingen die er aankomen, daar is zo'n landbouwbeleidsbrief is heel geschikt voor om dat te signaleren en daar actie op te ondernemen. En wat dat betreft ben er wel een paar hiaten natuurlijk. De visserij wordt eigenlijk helemaal net, komt eigenlijk amper aan bod. De pasmelders hak neemt. Het is natuurlijk ook een veel complexer probleem dan zomaar even op te lossen. De intentie is natuurlijk ontzettend mooi. En een hoffelijk boeren, ja, wie wilde inderdaad dat nou niet? En daar zal ik ook achter kunnen staan. Alleen het is natuurlijk zo complex. Je hebt zoveel wet en regelgeving. Dus daar moet eerst wat aan wijzigen voordat je überhaupt ruimte kan krijgen voor die pasmelders of die gebiedsgerichte derogatie. Want als Europa dit zegt, kan je niet zomaar in Friesland even iets anders willen doen. Nee, en daarom kan ik me indenken dat er misschien ook wel iets van teleurstelling in zit. Sterker nog, dat als dit plan, zowel van Femke als dat van Abel, presenteert waar toch een oorcollege, een oorpolitieke samenstelling, dat de trekkers misschien de dik wel weer op kwamen. Want nu is potverdorie het probleem met de pasmelders nog net oplost. Nou, dat is net best. Dat is net best. En er is nog een groep, en dat nemen ze interimmers. Ja. Die hebben geen vergunning, die we helemaal net noemen. En dat is nog schrijnender dan de pasmelders zelfs. Maar we hebben in Friesland 230 pasmelders. Dat zijn boeren zonder vergunning. En die boeren die kiezen ook wel extra yield van natuurbeheer of extra yield om water op te vangen. Maar daar is op dit moment niks aan. Die lui die moet eerst vergund worden. En dan kiezen pas via dat ding onder taak komt. En ik ken voorbeelden, daar zit lui die zit echt tot de eren in ellende. En maar die denk ik van nou zitten u's meesken aan de knoppen. Ja, en dan gaat het nog net. Nee, daarom. Ik mis een beetje de prioritering. Nou, de intentie is goed. Iedereen vindt in Nederland een beetje dat die pasmelders oplost moeten worden. Zelfs de Partij van de Dieren vindt die lui een vergunning. En toch gebeurt het al 4 een heel jaar net. En ik ben bang dat het nou haast 8 een heel jaar wordt en dan hebben we het nog net oplost. Maar als je naar de inhoud van de landbouwbeleidsbrief, dan blijkt dat eigenlijk alles wordt teruggeschoten naar de uitvoeringsagenda. Alles wordt wel constateerd en beneemd, een aantal dingen net. Maar er wordt bij alles zijn van dat gaan we verder uitzieken, dat gaan we uitvogelen in de landbouwagenda. En een agenda, dat is wat oors dan een projectplan. Hè. Ja, ik denk dat een heel soort boeren, en dat soort galen maar eigenlijk ook, die zitten gewoon te wachten op concrete maatregelen, concrete resultaten, concreet perspectief. En die onzekerheid, denk ik mensen die kunnen vaak ontzettend slecht zijn. Maar vernemen jou wel dat er een orenpolitieke wind waait die positiever is voor de boeren, zeg maar? Zeker. Wat ik het positieve vind van het plan, is dat er komen een aantal wichtige rondelijke plannen van de provincie. Omgevingsvisie en neem maar op. En wat het positieve is, wat hier gebeurt, is dat het plak van de landbouw is onomstreden. Die krijgt een heel goed plak in die verschillende rondelijke plannen. Dat is de winst, die zit hem in de toekomst. Ja. Nee, dat kan ik wel beamen hoor, dat hebben we wel gezien. Wat die concrete boer in Peersens eron had, dat is nog hartstikke onduidelijk. En dat moet het komende jaar blijken. En eigenlijk, het sneu is, en daar wijzen jou ook op, deputaire Femke Wiersma, die had jij zijn van in maart van 24, dan luidt een concreet plan voor de pasmelders. Zeker. Het luidt er net. Nu is ze minister en ze met 3 jaar uit zelf vregen. Ja. En dat is triest genoeg voor zelf. Nou ja, de politieke werkelijkheid is vaak weerbarstig. Hè? Dus als je daar op een gegeven moment mee te meidje had, dat wist al als politica natuurlijk ik wel. Je kan van alles wollen, maar dat moet ik kennen. Nee, klopt. Ik denk inderdaad dat aangaande pasmelders de hele staten daar wel op één lijn zit, dat het opgelost moet worden. De manier waarop verschilt misschien nog een beetje en hoe het dan verder moet is misschien wel weer wat anders. Maar daar zitten ze op één lijn. Alleen, we kunnen het er elke vergadering over hebben, maar je komt nooit verder, omdat er altijd weer een wet of een regelgeving is die dat stopt en die stuit. Kijk, maar net zoals naar de wolf, er werd er altijd geroepen, dat is een beschermd diersoort, dat kan niet, want Europa zegt dit. Nu lijkt er een heel klein beetje ruimte te zijn, maar je denkt, maak nou eerst eens beleid. Want dat is dus wel mooi aan zo'n beleidsbrief.
zeg nou wat je wil en waar je heen wil. Ook al is het misschien soms wensdenken. Als het dan aanpast en veranderd wordt, kan je wel vooruit. Ja, wat is zo dat van die Wolf nou inderdaad een voorbeeld wezen van misschien kan dat mij die derogatie al of net op regionaal niveau ik nog wel slagje. Ja, maar dan moeten er wel in Europa de mensen aan de knoppen zitten die daar aan willen draaien de goede kant op. En daar ben je dan weer van afhankelijk bij wat ze hebben afgesproken daar in Europa. Willen we dat ook? Of willen we dat niet? Oud-minister Piet Adema, ik denk net zo optimistisch worden. Die denkt maar dat benamen al die landen dan heel protectionistisch naar haar eigen voordeel zorgen. Ja, maar als het gaat over de relatie met Brussel, denk ik dat wij eerst laten moeten dat wij kunnen voldwaan aan doelstellingen. Die gelijk van Skimwetter. Skimwetter, productieplafonds, stikstofdepositie in natuurgebieden. En als we daar de boel beter op streek hebben dan het nou is, dan is er ook wel echt veel ronde. Die ronde wierde ik altijd. En het politieke speelveld verplaatst ik een beetje in Brussel. We hebben een nieuwe commissaris, die is landbouwminded en die heeft een hege pet op van Nederland. Dus ik zie die discussie net zo zwart-wit. Ik denk wel dat het een lange adem is en dat het eerst zeer gaat van voordat het beter wordt. Ja. Nou ja, het maakt op slimst wat beter kennen zitten we in Friesland dan. Verzint we de AEF, de Agrarische Jongeren in Friesland. Zit er nog moed in? Zit er nog genoeg passie in? En ik, net de wil in het zelf altijd, maar het besef dat het slagje ken, een boerentoekomst in Friesland. Ja, ik denk dat wij bij uitstek de provincie binnen gewoon de stemming nog altijd goed is. Ik van mijn leden staan, we soms 2, 3, 400 leden in het zeel en ze hebben gewoon goed zin en ze shit wel zitten. Ze zijn wel kritisch, maar ik probeer wel dat ze echt vooruit willen. En dan is het nu om de hand en voet te Jan. Te jaren met provinciale en landelijke politiek. Maar er ben in ieder geval in Friesland is zat jeugd die wil niks leveren en die vredigt al in de politiek. Van jou is nou die hoorvetten. Maar wij verder kennen. En dat gebeurt genoeg. Er ben heel veel goede en die hoorvetten justo ik wel in die notities die er nou binnen. Ja. En dan moet er ik in Brussel nog het in en het gebeuren. Ja, dat is een lange adem. Dat luid ik net alleen nog bij Abel. Maar in zijn beleidsbrief daar is een volledige pagina wijd naar jonge boeren. En daar staat gewoon in dat die boeren die met hulpen worden bij bedrijfsdeelnames, die met misschien zelfs in de financieringslijst te meer te komen worden bij bedrijfsdeelnames. Dus die hele intentie die is top. Alleen nog wat ik zou dan val ik een beetje waarom, maar we moeten dat meer handen voor. En we moeten even geduld hebben en gewoon dingen ben wat uitstelt en dus op termijn zo het goed komen moeten kennen. Ja, daar zitten allerlei nog voorzichtige oornames in. Maar het begint met goede intenties en goede hoop en die is er zeker. Ja. Wil jij even naar een ooronderwerp wat een minister van de week ik naar Friesland bracht? Je kunt de dingen die je zelf kunt doen, moet je doen. En dat is dus inderdaad zorgen dat je spul in huis hebt. Maar dingen waar je geen grip op hebt, moet je loslaten. Neetpakket? Oh mijn lieve hemel, waar had dit nou weer betocht? Een neetpakket? Nee. Je weet wat het neetpakket is? Nee. Oh, dat is wetter voor minimaal een week, eten van minimaal een week. Nou, dat hebben we. Warme tekkens, een transistorradio. Dat hebben we net. Oh. Ja, Jognie is er wat bij, maar... Nou, ik denk dat het wel een beetje mij vallen zelf. Ja, weet je, er kan ook een overstroming komen. Er kan van alles gebeuren. En je druk maken heeft geen zin. Het lost niks op, het wordt er niet beter van. Je hebt jezelf ermee en je omgeving. Ja, vanuit de landelijke politiek. Minister Brekelmans in Friesland van een week. Voor de reden van Friesland. Een van de aspecten, jonken van alles, ik hoe de vleerbasis wie dat neetpakket, dat hij erop ontrunen van. Daar moet meestal wat serieuzer mee omgaan. En zwaar je dat ze dat in de hoes hebben. Waarin die letter ik nog weer terug de premier naar voren bracht. Zit het bij jou thuis al, dat neetpakket? De transistorradio had ik in huis. Dat is een mooi begin. Nou ja, en wat komt aan geldt, want maar ik rekening mee houden dat het elektronisch betalingsverkeer dat het uitvalt.
Eten en drinken, dat slaagt ik wel. Dus, en wetter vooral ik denk dat wij voor 70-80% er ook klaar voor zijn. Ja, er wordt wel eens wat geniezen, hoe die en Sandra, van nou ja, dat is toch helemaal net nodig. En als er bom valt, dan is toch alles in één keer oer. Is dat er jochten of snapst wel deze oproep van de oerhiet? Ja, een beetje dubbel hoor. Wij hebben het noodpakket niet klaar liggen wat dat betreft. Natuurlijk hebben we onze standaard voorraden. Maar aan de ene kant denk ik, ja, het stroom kan zo uitvallen en dan heb je even niks. En hoe lang heb je niks? Dat is wel een ding. En zeker met betalingsverkeer, dan is volgens mij echt alles in de hobbel. Dus, maar ja, daar kan je misschien ook alweer geen noodpakket voor klaar hebben liggen. Want als alles in de hobbel is, waar moet je dan met je contant geld weer heen? Weet je? Dus het wordt veel complexer dan het is. Dus ik denk wel dat het onderschat wordt. Maar dat maakt me nog niet dat ik meteen alle zorgen ervaar en het ga regelen om het ook klaar te hebben. Nou, misschien dat je wel met dat contant yield... Nee, Hendrik, want die had nog malken dan in de aanbieding. Jawel. Maar wat gebeurt er met je bedrijf op het moment dat internet en stroom uitvalt? Nou, dat is net best. Dan maak ik mijn naam onder de kei. Ja. Ja. En hoeveel ga je? Ongeveer 160. Ja, daar ben je nog wel even bezig. Dan kan ik je net meer omscoren. Nee. Maar ik bedoel, dit zit week alweer met een glimp op het gezicht van dat zal wel wat daar vallen, dat zal net zo gauw gebeuren. Nou, maar had je er wel rekening mee, met zo'n scenario? Nee. Nou, nauwelijks. We zijn hier gewoon bedongen. Wij melken inmiddels 2-3 melkrobots en die hebben dan nooit langer een kwartier zonder stroom zitten. Dus de motivatie om daar op in te spelen, die is vet-appt. Ja, het mag misschien eerst eens misgaan voordat je dat... Ja, wij zijn er net op daarin. En dat geldt voor de meeste bedrijven. Volgens mij. Binnen nog genoeg mensen die maar de gewoon melken kennen. Nou, ze hebben dus vroeger een melkdiploma in de boosters kunnen. Maar maar dat moet alleen wennen. Maar ga je bijvoorbeeld een neetaggregaat staan? Nee, niks. Ik denk alleen dat het ziekenhuizen en dat soort instanties ingericht zijn op nood. Ja. Maar omdat het sowieso al nood is als daar maar een kleine storing is. Maar ik denk dat de rest van de bedrijven daar niet zo op ingericht zijn. En we denken wat zwart-wit, sommige gewoon. Als er een bom valt, dan is het al hier gebeurd. Maar er is vaak misschien wel meer dreiging van een soort tussenvorm. Hè? Inderdaad, het internet valt uit of de stroom valt uit. Ja. En met alle internationale ontwikkelingen is dat misschien wel heel reëel. Hè? Waar ik zo'n in de Eerste Zee, nou, die gasleiding natuurlijk. Maar ik dat er Russische skippen vermoed dat die ik zorg van wel is al die kabels en hoe kan dat misschien ondermijnd worden met je des zwaar hoor? Vermoed ik? Ik lees er net wekker van, maar ik ben me er wel heel bot van bewust dat wij in een hele onzekere tijd leven. En wij hier nu dit 5, 6 jongen die alleen net voorstellen kent. En de oorlog in Oekraïne had er natuurlijk van alles mee te krijgen. Maar de ontwikkelingen in het Midden-Oosten. De blik had heel lang rug geweest op Gaza, op Israël. En als je het binnen 2 dagen wordt eigenlijk het bewind in Syrië om 4 blaast. De presidentsverkiezingen in Amerika, waarbij de man die nog niet eens installeerd is, eigenlijk van alles erop werd, toch alles en iedereen hoe stuur is. Wij leven denk ik in een hele onzekere tijd. Wat we zingen die lijn absoluut net voorstellen kon. Maar daar handelen we misschien nog net neffens. Nou, ik heb mijn transistorradio in hoek. Ja, nee, dat is de prijzige bij jou ik om. Maar je ziet al, ik lees er net wekker om, dus zo serieus neem ik nou ik weer net. Nou ja, ik neem het wel serieus. Maar tegelijkertijd moest je echt bewust worden van het feit dat een heel soort dingen, dat gaat echt boeten die om. En hoeveel invloed heb je op die dingen? Ja. Ik bedoel, wat er inderdaad in Syrië gebeurt of zo'n actie in Zuid-Korea. Zo van, dat gebeurt, je leest het in een krant, je hoort het op het nieuws en dan denk je van ja, het is zo ver weg. En ergens misschien wel heel dichtbij en heeft dus heel veel gevolgen voor ons. Maar het is niet goed te overzien natuurlijk. Nee, maar goed, je kan zeggen, ik sluit me daarvan aan. Ik lees de krant net meer, ik wil alles van het journaal ik net meer zien, want het is te volle, het is te grut. En dat snap ik, want dat had ik zelf ik wel eens. Maar ik moet het serieus nemen. En ik moet zwaar dat ik mijn neetpakketten en mijn neetaggregaten en genoeg wetter in de huis. En dan zit ik wat in het midden. Van, ik wil het wel weten, zodat ik op de hoogte ben. En dat het niet als een volslagen verrassing komt als het dan misgaat. Nou, dat heb ik even niet geweten. Dan heb ik niet onder die steen gelegen. En daarin misschien gewoon je basisvoorraad op orde. Maar je moet ook een beetje hier en nu leven. Want anders heb je alleen maar zorgen voor de toekomst. En nu is ook belangrijk. En nu is ook waardevol. Ja, maar met zichzelf ik net bang
praten litten. Nee. Maar ja, vanuit de politiek wil wel graag wat sturing krijgen en wat richting die het onjong wordt. En dan is misschien het, zo'n pakket, dat je daar dus serieus om nadenken, is net zo'n gek watskip van de oerhiet. Nee, zeker niet. En van bedrijven misschien ik wel net. Nee, ik denk dat daarmee goed weer dat die minister tijdens de reden van Friesland u een beetje mooi nam in hoe gevaarlijk is dit nou. En wat betekent het voor u als land? En hij zei gewoon van we zitten net in oorlog, maar we zitten ook net zonder oorlog. Dus we zitten wat in een Grieks gebied ertussenin. Ja. En, maar ik denk dat een aantal jaren terug hadden mensen al wel een noodpakket en waren ze daar wel mee. Er zijn wel mensen al daar wel druk mee bezig. Een hele groep. En die werden misschien een aantal jaar terug helemaal voor gek verklaard. Van nou, stel je niet aan, het is overbodig. En dat zie je nu wel kenteren. En als dan zo'n minister dat ook nog even aangeeft, dan helpt het wel in bewustwording dat niet alles wat mensen 7, 8 jaar geleden als idee hadden van nou, we moeten overal voorbereid zijn, dat het maar werd weggewuifd. Dat maakt het nu wel wat realistisch en bewust, denk ik. Een beetje alert, dat ken geen kwaad. Zeker niet. Van Maurik, jou haar jarenlang als bestuurder actief is, als wethouder, als burgemeester in Menamera-deel en in Smellingerlaan. Zo'n rietsgeerkomsten en zo'n rie een beetje in toom houden. Wie dat een makje? Dat leest. En ik had nooit super moeilijk vond. Soms denk ik weer in de goal van Heiger dan oors. Op de stemming die verhoord wordt. Ik ben begonnen als rietslid in Ljout. In de oude rietsil, de Oranjezaal. En hij, apotheker, die had wel eens zijn van de zitten de rietsleden op beide kanten. En daar zit het college, daar weer de publieke tribune. En daar lag een heel mooi vlierkleed in het midden. En dat neemde hij de leeuwenkuil. Hij zei, en soms dan wie de stemming wie opperbest. En binnen een kwartier wie het krek of koest het bloed, koest het roeken. Dan waren er iets uitvogelen. Er was een discussie waar via dat koe omslaan van het ene op het andere moment. En wat dat betreft kan politiek de golven kan heen gaan. Maar het leiden van een vergadering is voor een heel groot part techniek. Een goed hartje. En vooral dat laatste, als dat en de kisten mensen een beetje en de zwaar is dat iedereen zijn gerak krijgt. Dus ook de mensen die normaal net altijd maar de bek in beide handen voor ons staan, dat die ook eens een keer op een fatsoenlijke manier aan het woord komen, dan gaat het vaak heel goed. Ja, maar die omgangsvormen, we zorgen dat in de Tweede Kamer, die ben wel wat verhoren. Er wordt volle feller debatteerd. Er wordt in een orentaal vaak sprutsen. Politici litten haar in dat soort rare woorden uit op Twitter of X, maar het Sint-Wurdig zitten. Nou Sandra, je bent actief zowel in de provinciale steden als in de Rie van Smellingerlaan. Hoe gaat het daar om en daar? Nou, dat verschilt per onderwerp, denk ik. Er zijn wel onderwerpen die gewoon heel gevoelig zijn en waar je gewoon twee partijen tegenover elkaar hebt staan. En anders denken naar het onderwerp wat eraan toe gaat. En dan kan het inderdaad wel hard gaan en raar gaan. En iedereen probeert dan altijd zijn grams om even te halen. Even net iets vernuftigs te zeggen om je even je eigen politieke statement naar voren te halen. Daar zijn politici wel heel erg goed in altijd. Ja, nou de Rie van Smellingerlaan had wat een bijzondere reputatie als het gaat om omgaan, zwarmen. Dat rent geregeld vleert dat uit de bocht. Ja, en het gaat ook geregeld weer gewoon goed. Ja, dus ja, dat is een mooie relativering. Maar hoe kan dat nou dat bename dan in die Rie van Smellingerlaan? Ja, meestal een waffe witte meidje en dan gaat het hoe appgroepjes die het wel of net bestingen en wethouders die dit geen idee volhouden en neem het al je maar op. Ja, ik ben dan gewoon uit mijn eigen kracht en mijn eigen stuk kijken. Ik zat niet in appgroepjes, ik heb daar geen idee van. Ik zit wel in appgroepjes en er worden altijd wel eens dingen gezegd natuurlijk. Ja, dus het is heel lastig om daar inhoud aan te geven. Ja, we hebben eerst dit voor de ELP en Intje de Vries, jouw fractievoorzitter daarin, die had van de week ik nog een boekje publiceren mij daarin wat oerwagings van de aanronde periode. Daar wil je net vrolijk van. Nee, het zijn vooral zijn overwegingen en hoe hij het heeft beleefd. Nou ja, en ik vanuit jouw partij. Ja, vanuit onze partij. En voor een deel als fractie hebben wij dat ook wel zeker zo beleefd. Er zijn zeker aan het begin van de laatste, na de verkiezing van 2002,
22, even denken, hebben we natuurlijk wel heel erg het gevoel gehad dat wat die periode daarvoor is gebeurd, dat wij daar niet voor gewaardeerd werden. En als ELP iets zei, werden we meteen in een hoekje gestopt van, ELP zegt dat is vast niet goed. Nou, die ervaring deel ik zeker. Alleen dan moet je ook niet door klein laten krijgen. Dat is de keuze van de andere fracties en andere partijen. Dan moet je gewoon weer bij de kracht van de ELP blijven. Van wie zijn wij? Waar staan wij voor? Wij blijven kritisch. We kijken vooruit. En kritisch wordt niet altijd gewaardeerd. En dat vinden collegeleden niet altijd even prettig als er kritiek is op hun keuze. Hier een actief is in Smellingelaan. Is de rie van Smellingelaan een oorsoortige rie als die in Oren gemeen? Nee. En het had mij ook wel stop, want ik had een liedje 2 jaar een hele mooie tijd in Smellingelaan. En wij wel een soort dingen hebben dingen. En natuurlijk is dat soms die rieren, dat is Smellingelaan werd, maar dat is een gemeente van 54.000 inwoners, zo'n 50.000. Werd een heel soort gebeurd. En het is ook de waarden. Hè. Toen ik in Smellingelaan kwam, ik dik 20 hier in de Friese waarden werken. Ik kon drachten. En er wordt soms direct er maar omgaan. Nou, dat je er gewoon, dat je erbij, dat moest je kennen. Ja, direct wel, maar net onfatsoenlijk. Nou, het kan ik wel onfatsoenlijk worden. Ja. Daar heb je dan een goede voorzitter voor die dan net weer even kan zeggen van, denk er even om, let u even op uw woorden. Iedereen is uit emotie, kan je alles wel eens een keer zeggen zonder dat mensen dat bedoelen. Zo van, dat is ook politiek, want dat komt vaak uit emotie. En dat zie je bij de demonstraties van de boeren of de demonstraties bij de A12 ook. Het is allemaal emotie. En politici hebben die emotie net zo hard. En dan gaat het wel eens mis. En als je dan een goede voorzitter hebt. En wij hebben inderdaad genoten van de korte tijd met Tom als voorzitter. Nou, ik zou dan wel wat aan het willen. Wij zitten natuurlijk in een tijd waarin verorings heel snel en heel bot gaan. De BBB, die van 0 op 14 zitten komt. De Forum voor Democratie, in. Dat had hem in 2018 in Smellingelaan ook afspelen. Daar ging een partij van 3 naar 8. En die dominantie van CDA en PvdA, dat in de steert niks uit, die is verdwongen. Het is al lang dat CDA en PvdA in de Friese steert niet in de 44 van de 54 zitten. Ja. En dan moest nog eens een keer zien. Die maken in alle rest uit goed Friesland regeerd waar. Ja. En dat is, maar te zien hoe dat veroordeeld is. En eigenlijk dat het zoals die Linwiet in de steert bij het Forum voor Democratie waar oeral de grootste. En nou is BBB is oeral de grootste. Het veroordeelt gewoon om de PRI. En dat vind ik wel eens heel erg moeilijk, omdat wetjouwing, regeljouwing, dat is een proces van lange adem en van op een hele goede manier nadenken. Maar dat is al je verhoren. Het is al de waan van de dag. De sociale media bepalen dat agenda. Social media, neem maar op. En als je maar op een goede gestructureerde manier een fatsoenlijke wetjouwing werk en de verzwaar je dus een antwoord hebt op de problemen van morgen en overmorgen. Dat komt hoe langer meer in het gedrang. En dat vind ik wel een probleem. Ja, nou, en die omgangsvormen binnen de politiek. Hoe jost u daar als boetensteender tjinnoen, Hendrik? Nou ja, ik denk dat je een beetje een olifantenhuur hamatte als je de politiek ingingen. En ik denk dat er een soort mensen binnen die dat onderschatten. Provinciaal, maar vooral ik landelijk. Als just dat er nou ik meestal op stappen. Ja. Wat verwachten staan? Denk ik dan wel. Ja, nou, die had heel bot ik in bestuurlijke organen actief was. Dus door haast in hoe is ik altijd wel meekrijgen wat voor consequenties dat hier nooit ongestrijd hadden om zelf de politiek of als bestuurder of als vertjentburger in te gaan? Nou, nee, net echt. Ik vind Borgien is eigenlijk dat heeft mijn focus. Die lust in die leven. Ja, ik vind gewoon het hele ondernemen van het boeren, dat vind ik prachtig. Maar ik vind dit ook mooi. Maar ik ren net over van een politieke ambitie. Nee. Nou ja, ik denk een heel soort mensen net hier. Als je zorgen hoe het om en tak gaat in de politiek, je maakt een olifants, hoe het had, door zij dat al. Maar we zorgen ik boeten de politiek, die verhudding. Ik lees op je website bijvoorbeeld dat je hem zelfs een cursus die in ha, dat als je hem aan het folderen binnen Big Leaks op stritten. Hoe je hem dan weer kent, dat je een agressieve mensen die je hem belagen. Nou, dat zei toch genoeg. Ja, maar dat is ook gewoon informatie en bewustwording krijgen van wat er gebeurt. Hè? Want mensen onderschatten wel eens van dat als jij op straat gaat flyeren, wat je dan over je heen kan krijgen. En heel veel mensen die dan ik sta op een lijst en we gaan ergens heen, gaan er gewoon
onbewust naïef ergens instappen. En je moet wel weten dat er iets kan gebeuren. Dat je gewoon boze mensen kan hebben. En die zijn er gewoon. En die zijn niet eens... Het voelt vaak persoonlijk, maar die zijn niet persoonlijk boos op jou. Maar die zijn boos op de situatie waar ze in zitten. Maar die Liltens, die draait zelfs wel eens uit op fysiek geweld. Ja, ik heb het zelf persoonlijk nooit meegemaakt, gelukkig. Nee, maar het gebeurt bij hem in de campagne, ik wil van het CDA wel. Dus waar zei het nou nog van, laat ik mij daar maar eens actief mee bemoeien en daar ik in stappen? Ja, maar de excessen worden natuurlijk altijd wel heel erg uitvergroot. Hè? Het is niet zozeer dan is het social media en de Twitter en Insta's. Die gaan natuurlijk wel heel snel. Als er iets misgaat, dan staat het overal. Dan is het grote, de media springt erop, de Leeuwardenkrant, Omroep Friesland, iedereen is erbij. Maar het gaat vaak gelukkig ook wel gewoon goed. Dus de excessen, die zijn er zeker, moet je niet onderschatten, moet je bewust van zijn. Maar het is niet alleen maar kommer en kwel. Politiek is, wat ik ook al zei, voor mij is het echt een hobby. Om bij te kunnen dragen aan de maatschappij, om mee te kunnen denken, om te hopen, om te maken dat Smallingeland beter kan, dat de provincie beter kan worden. Ook al is het dan met 1 zetel in de provincie. Maar het is wel, soms kan die ene stem net genoeg zijn om het verschil te maken. Er wordt wel eens jongen en politici van Maurik van, die moet eigenlijk het voorbeeld stellen. En hoe die nou in de Tweede Kamer biggeliks mee en waarom geen, dat is precies het verkeerde voorbeeld. Want nou denken ze in al die orengeledingen dat het zat dus mat. De omgangsvormen in de Tweede Kamer zijn ongelooflijk verhudden. Dat is een oud-leren lijn die dat begon met Geert Wilders. Die zei, doe even normaal. En Mark Rutte. En Mark Rutte zei, doe zelf even normaal. En heel Nederland hier ziet van, ja, maar dat jet helemaal net in de Tweede Kamer. En dan was er wat er nou gebeurt. Dan wordt een minister, Fleur Agema, die wordt uitmaken toch voor verrader. Omdat ze dat in Venlo, dat slaagt het haar net om dat ziekenhuis hier hebben gehad. En er worden wel zulke ongelooflijke grote woorden gebruikt. En er zijn de laatste jaren een heel soort plenaire debatten met live uitgestuurd op televisie. Dat is vaak gewoon partijen de kans om met hele grote woorden zich te profileren. En ze hebben net in de gaten dat ze met hun gedrag en hun taalgebruik, dat ze het totale aanzien van de Tweede Kamer gewoon geweldig omleeg hebben. Ik heb heel weinig, ik heb net een soort respect meer voor dit Kamerwerk. En ik denk gewoon van, ja, dat ken eigenlijk net. Hè. Dat is het hoogste orgaan van ons land. Daar worden wetten maken. Daar vinden de democratische discussies plak. En de zus hoe de zon met elkaar omgaan, wordt de hoenlussen er geen breer van. Ja. Aan de andere kant ben ik wel mensen die zitten van gezag. Dat maakt je uitdwingen. Toch je eigen optreden. En als je dan bijvoorbeeld zeggen naar hoe gewoon bewindslieden haar zelf opstellen. En mevrouw Faber is daar een voorbeeld van. Dan lok je misschien ik wel het chin-beweging uit. Wij hebben een behoorlijk onervaren regering. En vanaf het moment dat die regering start is, binnen continu binnen dingen misgaan en binnen discussies viert, waarbij de waan van de dag, ze krijgen eigenlijk de boventoon viert. Als je wat er nou gebeurt, de onderwijsbegroting, die eigenlijk uit onderhandelen wordt in de fractiekamer van Wilders, boeten de Kamer om. Het feit dat volgend jaar in de maatiets-notitie, dan moet die btw-compensatie voor sport en cultuur, die moet alsnog regelen worden. Dat is een heel fors bedrag. Alles wordt nou teruggekocht naar de voorjaarsnota. En die financiële puzzel die wordt wel zo ongelooflijk groot. En dan laat er zo'n hypotheek op dat hele verhaal. En inmiddels hadden gewoon bewindspersonen echt de nodige crossen en butsen al opruimen. Ik denk dat dat een heel spannend moment wordt voor het voortbestaan van het kabinet. Nou, jouw partij maakt het is coalitie mogelijk, hè? Ja, dat ben voor jouw partijen, hè? Ja, maar er zijn een paar die wint wel aardig mijn variërs. En die partij van Omtzigt, die wil misschien eigenlijk liever net, maar die dacht ik. En Jim woonde ik het liefst alleen nog maar gedogen, begreep ik, als VVD. In eerste instantie. Ja. Ja. En uiteindelijk is kozen voor deze constructie. En zeg je nou, yes, dit is mijn kabinet? Ik zeg dat mijn partij zit in dit kabinet. Ja, en zeg je daarmee ik ben grutsk op dit kabinet, dat zul ik op jidjes visite nee, maar dat had ik in het vorige kabinet ik nooit hoor. En toen de VVD met de PvdA regeerde, had ik het ook nooit hoor. Gewoon, dat is mijn partij. Clear. Ja. Hoe zorg je me Chino? Want dit is wel een kabinet dat wankelt. Hè? Ik vond juist dat hele maar die onderwijsjilden. Ik vond het juist wel weer een mooi voorbeeld van hoe het toch weer polderd wordt tussen hele verschillende partijen nou een oplossing.
vond het juist wel een mooi voorbeeld hoe dat weer... Maar het bedoelt ook politiek. Ik zit er te denken, die partijen die scoren aan. En Wilders die zit dat voor in een rol die voor hem helemaal vreemd is. Die andere partijen hadden misschien ook wel belang bij dat het misleert. En dat dan die mislukking op Wilders afstraalt. Ja. Het is ook politiek op een hele... Ja, het geeft mij een beetje alleen maar het gevoel... Ze hebben iets bedacht in het hoofdlijnenakkoord. Dus gaan we daarmee aan de slag. En dan blijkt het toch niet helemaal zo goed te zijn. Of de keuzes zijn niet zo goed gemaakt. Ik vind het wel... hebben ze er dan toen wel goed over nagedacht waar ze toen aan begonnen? Ja, ze zien dat twijfel ik wel een beetje bij. In de morgen, hè? Er zijn net zoveel opties. En ik heb niet de illusie dat dit kabinet 4 jaar blijft zitten. Maar de crisis hel je ze nou wel, hè? Ja, dat denk ik wel. Ze houden elkaar nog wel aardig vast. Maar de vraag is voor hoe lang en wanneer. En welke partij moet straks het meeste water bij de wei doen om iets in te leveren. En denk, nou ben ik ermee klaar. Maar ja, zolang Wilders blijft stijgen in de peilingen, ziet hij misschien niet het grootste gevaar. Maar de praat hoe politieke slimmer giet met die onderwijsbegrutting. Wie het net volle logischer was om die onderwijsbegrutting maar de meerderheid die ze hij in de Tweede Kamer gewoon vers te stellen. Dan gaat het naar de Eerste Kamer. Daar zit Omtzigt met NSC. Is er net in Verzind Burger. Ze kan 8 zitten te min. En de vierste onderhandelingen, die vierst in de Eerste Kamer. Bist er net volle logischer en strategisch beter bist er net bezig. En dat bedoel ik maar, het is een onervaren ploeg. Ik die ziet dat hele gedoe rond die noodwet. Als die in het hoofdlijnenakkoord nog zijn heeft van wij willen maar een pakket van maatregelen komen op het gebied van asiel. We gaan dat de komende tijd op de fatsoenlijke, normale manier gaan we dat discussiëren met de Tweede Kamer. Dat willen we graag. En op het moment dat het al hier niks wordt, het wordt helemaal niks. Misschien is er dan nog een mogelijkheid van een noodwet. Dat die in zijn dwang kent. En wat doen ze? Ze zeggen, wij komen morgen met een noodwet. 3 maanden wordt er alleen maar praat, wel of niet. Of dat wel of net ken. En we binnen jaar verder is er niks gebeurd. Ja. Dat kent er net. Nou ja, en dan hing je, als je erover discuteert, misschien ik nog zelfs GroenLinks, PvdA en SP meekrijgen, want die ben ik al wat opschoot. Nou, het zou al eerst zijn in die discussie over die noodwet. Wij willen heus wel meepraten over maatregelen, maar kom alsjeblieft niet met die noodwet. Nou ja, lid het dan maar weer, maatje. Nou ja, er zijn genoeg dingen op politiek met in Den Haag die de komende tijd nog spannend worden kennen, maar naar alle gedachten, zal dat dan na de crisisdagen, na dat recessie in beslag wordt krijgen. Laten we eerst maar even wat dichter naar huis gaan. Het is de intentie van het kabinet om geen gaswinning bij Ternat te steken. Dat had minister Sophie Hermans van Klimaat en Groene Groei bekendmaken. Wat voor besluit is dit nou weer? Ja, dat is een goede vraag. Ik kies die afvragen. Is het een besluit? Nou, feitelijk is het geen beslissing, punt. Nee, het is geen beslissing, het is geen besluit, maar het is een uitstelde beslissing. Dat wil zeggen, we weten nog altijd net waar we ontaar binnen. Hoe kan dat nou, Sandra? Ja, hoe dat kan, weet ik niet. Maar ja, wij hopen dan maar dat van uitstel met gewoon afstel komt. Zoals dat dan vaak gebeurt. Maar het is gewoon jammer dat het kabinet geen keuze heeft durven te maken om te zeggen, we gaan het niet doen. Ja, want op een paar oren plakken in Greenslaan gaan ze dat wel dienen. Ja. En daar gaat die gaswinning ik terug. Warfum en Griepsjerk begreep ik onder oren. Mm-hmm. Dus het is eigenlijk positief nieuws dat er van Ternat nog geen besluitname is? Ja, in dat opzicht wel. Want als ze hadden gezegd, ze gaan wel onder de Waddenzee die boringen doen, dan was het zeker negatief geweest. Dus uitstel is beter dan zeggen we gaan het doen. Maar wij hadden gewoon liever zelf gehoord, doe het niet. Ja, je kan niks zeggen van zolang dat we nog fossiele brandstoffen neder gaan en die lissen van het griepen, broek ze dan niet maar. Of net, Hendrik? Ja, maar het wel veilig kennen. En de NAM zei dat ken. Ja, maar de BNR-rapport dat net ken. En ik vind het sowieso bijzonder dat het überhaupt een discussie is dat het hoe werelderfgoed gaat. We vinden machinaal met de Waddenzee beschermen. Nou ja, dan laten we dat dan niet doen. En dan is denk ik dit een mooi. Nou, dan begint het maar een intentie om het net te doen. Nou ja, die is er dus in ieder geval. Ja, maar het feit dat er nog geen besluitname is, komt bename net omdat ze het net willen. Want ze hebben vind het is beter om het net te doen, begreep ik. Mm-hmm. Maar omdat ze misschien wel ze had ik aan de wet houden. En dat er nog een keer afspraken maken binnen die ze net keren kennen. De mijnbouwwet die zei van de moet een beslissing aanbrengen. Wat voor mij nij is dat nou een advies van staatstoezicht bij de mijnen hier op een bier worden is. Waarin ze zeggen, we kunnen het beter net doen in verband met werelderfgoed. En wat echt nij is dat provincie en het wetenschap en de gemeente Noord-Friesland zijn van
Die boeimdaling is net alleen nog onder de Waddenzee, maar ook onder Loon. En dat kunnen wij hier in de omstandigheden van wat is Friesland kunnen we net hebben. Dan gaat dus het totale wettensysteem rent skiën op. Ik denk dat argumenten zijn die wij 2-3 jaar net wisten. En dat uiteindelijk leidde zal tot afstel van het boeren van gas in de omjouwing van Ternate. Zul dan wel een paar centen kosten in alle gedachten? Nou, ik denk dat zijn minister die zit met de naam en dat zal iets werden van nou ja, daar wel wat en hier net. Want dat zijn je eigenlijk een beetje op. Ja, want er lezen contracten, dat is eigenlijk de basis waar terug het probleem is ontstaan. En die contracten kan dan net nijkomen worden en dan kost het of yield of je mat wikselyield in de zin van dan mij het op oren plakken. Ja, ik denk dat zij het. Ja. Nou ja, dan zitten we in wat is Friesland. Daar speelt ik het probleem met het leerlingenvervoer. En eigenlijk denk ik dat overal in de provincies wel speelt. Ja. Ben die mijn busjesmaas ophellen worden om elders naar school te gaan. Het gaat vaak om mensen ben met een beperking. Kwetsbare ben. En in wat is Friesland zijn het binnen zo'n soort. En we hadden de meeste net en we hadden het yield net. Dat maakt maar in grotere bussen. Wat vies toch van zo'n oplossing? Ja, dat is wel zeker gevoelig. Ik denk dat het al druk genoeg legt op die ouders dat die kinderen naar die scholen moeten. En in hun beleefwereld. Alleen op het moment dat je dus dat alles naar die één plaats in die grotere bussen doet, is dat niet wenselijk. En Noordoost-Friesland heeft ook al gezegd dat ze gingen kijken naar een andere oplossing. Dus het is ook alweer een beetje on hold gezet. Hè? Dus die hele grote bussen, die touringcars, dat is er al aan. Maar het gaat nog wel om lietsere busjes. En wat ik begreep, naar bepaalde opstapplakken, werd die band dan heen matten. Ja, nee, het is natuurlijk kiezen uit misschien wel 2 kwaden. Hè? Zo van, je hebt geen personeel en als je niemand kan rijden, gaat niemand ergens heen. Dus het is gewoon zoeken naar de beste compromis die voor beide bestaat. Maar het is natuurlijk niet op voorhand wenselijk. Nee, maar in sommige situaties is er misschien net een compromis mogelijk. Ja, ik praat even als heid nou. Ja. Ik had zelf een zo'n mijn verstandelijke beperking. Ja, die is inmiddels al 40, maar die was vroeger dan mij een busje ophellen bij huis. Als ik mij realiseer dat net bij uw stuurs gebeurde, maar bij een opstapplak, dan hier ik daarheen matten. Wat mat je dan met die oren die in huis binnen? Ja, die matten dan maar mij daarheen, want dat kennen we net zelfstandig. Dan maar je wacht je tot het busje er is, dan deed het 10 minuten te let, dan ben we al je verklommen. Al die praktische dingen, dat kent toch helemaal net met deze kwetsbare categorie? Nou, dat ben ik maar niet eens. Er is in Drachten haast een groot aantal scholen voor speciaal onderwijs. Die ben bezig met een geweldig naai complex voor duizenden leerlingen. En een groot part van de leerlingen uit Noord-Friesland en Downtown-Mediel, die zullen maar apart vervierd, daarheen vervierd worden, schat ik in. Ja, ze komen natuurlijk al wel, hè? Want die scholen bestaan al. Die zitten alleen op verschillende locaties. Ze komen nu in 1 locatie erbij. Maar ja, ze moeten vanuit... Het altijd het uitgangspunt was bij de ophellen van de vaardoor en ze worden afzet bij de vaardoor. En ik denk dat dat heel wichtig is, want als in die situatie, als die band daar de els heeft, dan is er ook net bij. Dan wachten ze tot als die bus komt. Ja. En dan is die zoon of dochter instapt. Dus ik vind het echt een grote inbreuk. En dit had ik iets te krijgen, denk ik, mooi beschaving. We was dus maatschappij, wij was verstaan. En Friesland had wel altijd zien kent dat we heel creatief zijn op het moment dat het er meer mensen zijn. Dat er poeltjes vormt. Ja, vrijwilligers. En dat maakt gewoon op een goede manier regelen worden. Ja, deze maatschappij rint van een groot pad al op vrijwilligers. En daar werd het professioneel mat eigenlijk. Ja, maar noodbreed werd. Zou werken het ik wel weer. Nou, ze hebben nog even een paar liedje dingetjes. Want we zijn al hartstikke dat hier het heen. Nog even een paar liedje dingetjes erbij. Siewert en de moederkapkes. Hoe hast u daar van een weekend naar jongen? Nou, van mij vindt hele Loon daar hetzelfde was een beetje van. Ja, zielig, hè? Ik geloof dat dat net een gepolariseerd debat wordt. Nee. Nee, hij moet op leren zitten. Ja, maar ik zie Toek Zakenman. Ja, maar dat moeten we dan wel op een betrouwbare manier wijzen. En dat lijkt het mij net aan orde. Nee, net in je mijn begrip denk ik voor hoe dat al je gong is, hè? Nee, ik hoop dat ze alles inleveren. Maar waar ik heel benieuwd naar ben, is of zien we het net maar iets uit de hele hoe het komt, over de rol van Hugo de Jong en de rol van het ministerie. Hij is nou voor het eerst komt hij in die rechtszaak komt hij aan het beurt. Nou, hij weet ik misschien wel. Wat. En het is natuurlijk hij is net onnozel. Ik vind wat er dingen uit moreel volstrekt verwerpelijk.
Maar hij is net onnozel. En vertelde hij dat hij er nog een knie nu tegen hoort. Dat wist net. Nee, okay. Aanvullend daarop wil ik wel zeggen... de ministers van toen waren ook niet onnozel. Hè? Dus ze wisten misschien ook wel waar ze aan begonnen. Ik weet het niet. Ik ben er niet bij geweest bij de afspraken en de compromissen die zijn gemaakt. Maar de moraliteit die hieronder zit van we doen het om niet... Er is ergens iets misleidends geweest en dat is niet netjes. Dat is heel vervelend. Ja, en de Formule 1, ben je al wat een racer, een Max Verstappen man? Ik ben 1 keer bij de Formule 1 in Zandvoort geweest, maar ik trek je neer, daar weet ik niks meer van. Ik ben 1 keer bij de TT in Assen geweest. Dat vond ik geweldig, als gast van het provinciaal bestuur van Drenthe. En als Zandvoort nou ophoudt, dan moet wij ook zien dat die Grand Prix, die Formule 1, naar Assen komt? Ik vind dat ze voor en dadelijk voor Assen kiezen moeten hebben. Dat ik misschien wel permanent. Bij Zandvoort houdt het op, begreep ik. Ja, maar ik begreep dat Assen ook nog niet zo enthousiast was. En als Zandvoort het niet rendabel krijgt, kan Assen het dan rendabel krijgen? Nou ja, misschien wel als er Max Verstappen nog even teruggeeft. Nou ja. Volgens mij is dat de grote vraag. Hij gaat nog even terug. Wij net meer, want het forum zit erop. Wij houden ermee op en sluiten dus al. Hendrik Galema, voorzitter van de Agrarische Jongeren in Friesland. Dank u wel. Ik en Wut van Tankon, Tom van Maurik, VVD-mon en oud-burgemeester. En Sandra de Jong van Provinciaal Belang Friesland en ELP-reerslid in Smellingrand. Dank u wel en graag een andere keer.